Ik ben Miranda. Ik houd ervan om in bad te gaan. Met mijn hond. En daar houd ik gewoon van. Michael is echt super lekker. Strakke body, dikke breed. Hij haalt alleen maar achter, want hij spijbelt ook geen eens. Michael is de beste keeper. Geen bal komt in het net. En volgens mij is Michael ook nog eens echt kekergoed in bed. Ik moest dinsdag naar een bijeenkomst van de diabetesvereniging. Maar door mijn polio kom ik eigenlijk de deur niet meer uit. Dus zo'n speeddate is echt bijzonder voor me. Mooi oogwit heb je ook. Stuur me 1000 euro en geef me auto brand. Als jij me nu wat geld geeft, kom ik snel naar Nederland. Schatje, pak je bankpaas en pak je laatste keer. Mijn lieve vader die alles leuk dat adem haalt uit het leven. Als het koud is, als ik bang ben in het donker, houdt de liefde mij dan vast. Wij zijn helemaal klaar voor het broederschap. En daar hebben we jouw hulp dus bij nodig. Kan je misschien even gaan staan? En een rondje draaien? Patrick, ik had hier vandaag met niemand anders dan Bart willen staan. Nu staan ze allemaal te janken, boeien,